Kenzo, hoe vaak is het deze week bij jullie in de familie-app over de wedstrijd van zondag? Ik moet zeggen, nog niet heel vaak, omdat wij eerst een wedstrijd hadden woensdag, bekerwedstrijd. Maar ik denk dat het vanaf vandaag en morgen wel gaat gebeuren. Ja. Ja, maar dat is wel een bijzonder potje voor jou en voor je vader. Zeker, zeker. Ik heb heel lang daar gespeeld. Vader zit op de bank natuurlijk, maar vooral dat ik daar, ik denk dat ik daar 10 jaar lang bij AZ gezeten heb. Dus ja, dat is wel speciaal, ja. Ja, stimuleert jou dat dan extra om je best te doen of maakt dat niet uit? Ik doe altijd mijn best en het is gewoon weer een wedstrijd op zich. Maar natuurlijk heb ik er wel heel veel zin in. En ja, ik hoop wel dat ik het goed doe en wat kan laten zien, ja. Ja, het zijn dan door wel twee ploegen die dan geen geheimen hebben voor elkaar waarschijnlijk. Want wat jij over AZ kan vertellen, kan je vader over Excelsior vertellen. Ja, ik denk dat het andersom, maar hij kijkt ook heel vaak naar mij en naar onze wedstrijden. Dus hij zal ook wel veel weten en ik... Zelf weet ook heel veel van hun, maar ik denk niet dat we heel veel uit elkaar loskrijgen. Hoeft ook niet, maar ja, dat is inderdaad wel waar. Ja, want wat voor wedstrijd gaat het worden, denk je, zonder? Ja, AZ is natuurlijk een hele goede ploeg en daar moeten we ook gewoon realistisch in zijn. Maar ik denk dat wij ook heel goed kunnen zijn en een goed voetbal op de mat kunnen leggen. Dus ik hoop dat het een leuke wedstrijd wordt. Ja, het is wel een bijzonder weekje zo met Ajax, MVV, AZ. Ja, goede week, veel wedstrijden. Dus ik hoop ook dat we goed fit blijven en daar zijn we ook goed mee bezig. En... een bijzondere week voor mij vooral, maar ook voor al die andere jongens zijn twee grote wedstrijden. Goede wedstrijden, ik heb er zin in. Ja, je bent dit jaar voor het tweede seizoen hè, bij Excelsior. Je bent gebleven om weer die extra minuten in de Eredivisie te maken. Bevalt het nog steeds? Ja, zeker, tuurlijk. Ik speel veel, we doen het ook goed. Dus dat is inderdaad waarvoor ik gekomen ben en wat ik voor wil houden. Ja, en ik kan me voorstellen vooral om veel wedstrijden achterin in de Eredivisie te spelen. Zeker, dat is inderdaad wat ik wilde. Op dit niveau mezelf laten zien en zoveel mogelijk minuten maken. En dat gaat tot nu toe goed. Ja, wat merk je dat je daardoor sterker wordt? Ja, zeker. Je merkt gewoon dat het een hoger niveau is. Andere dingen gevraagd worden en ja, daar leer ik alleen maar van. Ja, en hoe staan jullie als ploeg ervoor? Ik denk dat als je vanaf buitenaf of van vooraf kijkt naar de plek waar we staan in Excelsior, dat je daar dat je daar blij mee kan zijn. Maar ik denk als wij naar de wedstrijden kijken, dat wij misschien nogal wat kansen hebben laten liggen om nog hoger te staan en nog meer punten gepakt te kunnen hebben. En dat is denk ik waar wij nu mee bezig zijn. Die dingen goed analyseren en alleen maar beter worden. En ik denk dat we daar als ploeg heel goed mee bezig zijn. Ja, en hoe groot is dan het verschil met de top van de Eredivisie? Als je bijvoorbeeld Ajax zag vorige week? Ja, kijk, als je kijkt naar de wedstrijd laatst, dan zie je dat wij gewoon we verliezen 7-1. Ja, dan zit een groot verschil in. En dat vind ik vervelend om te zeggen, omdat ik denk dat wij ook heel goed kunnen zijn. En dat het ook anders zou kunnen lopen. Maar ja, dat is wel even een harde klap. En ook een duidelijke klap en ook een les. En ik denk dat we daar alleen maar beter uit kunnen komen. Ja, en AZ past natuurlijk ook in dat rijtje van echte topploegen. Maakt het dan wel een verschil of je uit of thuis speelt? Tuurlijk. Het maakt altijd verschil of je uit of thuis speelt. Maar het blijft een goede ploeg. Dat verandert daardoor niet. Dus ja, we moeten daar gewoon goed mee omgaan en kijken hoe we daar tegen gaan spelen.